Een vlagerige noordwester teistert de vierleep-accommodatie in Weensum. Het maakt de temperatuur nog kouder dan die in werkelijkheid is. En de leppers die hadden er de nodige moeite mee. Het is Thomas Helmholt die al lang blied is dat hij net hoeft te zwemmen. Want als je één keer wie het west binnen, dan kun je het leppen die jongens haast wel vergeten. Het publiek had het dreig om warm te blijven. En wat ken Isbrand Galema? Dit is zijn eerste sprong en dat eigen net in zo gek. 18,78 meter is een mooi begin van de wedstrijd. Het is verrekt koud nou steeds. Vooral als er een inlijst. Maar ja, dan was ik net dan weer ze nou zet maar op safe. Dan moest ik wel wat wegen, want dan was weer het helemaal van die klote wedstrijden. En wat ken Bart Helmholt, de klassementsleider? Hij zit hier in zijn eerste sprong en dat zocht er heel aardig uit. Het is voor hem alleen nog spietig dat hij bijzonder vier uit koers gaat, maar krijgt binnen de sector, maar wel nog 19,46 meter. En dat is de leidende afstand ont Danta. Maar alle topklassers kennen daar oerhinnen. Wat doet Arne Galema? Nou, die wil in elk geval net een wierd pak helje en daar slaagt het er hier bijzonder knap in. Hij komt droeg aan de andere kant, maar ja, de sprong is vanzelfs wel wij. Maar het publiek kan in elk geval even de handen op en noordwaan. Junior Agehulder, die zet in de voorronde de vierste afstanddel. 16,64 meter is voor Sindwaan een matige sprong. Nee, de verrassing die komt van Thijs Hiemstra van Snits. Die had een PR van Santje 16, dat staat al een PR hier. Maar dit bad in zijn finale sprong. Santje meter 63, een dik nijpersoonlijk record. Ja, ik stond gewoon ontzettend stil, dat heb ik bijna nooit eerder gehad. Dus ja, ik kon ook zien dat ik heel erg stopte met klimmen een aantal keer. Ik hoorde ook helemaal niks. Blijkbaar is gezegd dat ik moest doorklimmen als een idioot. Daar heb ik helemaal niks van gehoord. Ik had gewoon mazzel vandaag. Dus ja, of het echt spectaculair is, het is misschien eenmalig, maar ik hoop het niet. Het wordt een beetje een lotterij met deze waarsomstandigheden. En dus krijg ik verrassende uitslagen. Helianne van der Wal uit Noord-Burgum. Nota na het één keer op de heegste tree, maar pakt hier vol de dijtitel. Al is vierlepen met deze omstandigheden misschien net het leukste. Nee, eigenlijk ja. Het is natuurlijk, het lepen zelf is wel leuk, maar gewoon eromheen, dat is net zo als het wezen moet. Het had, ja. Mooie waar is vol en afvalker. Bij de jongens staat er één man 4 bovenuit. Bobby Zwaagman van Drilst is superieur en wint hier met Santje meter 53. Het publiek dat het toch nog een beetje warm houden kan. En de jeugd die haar op oren wijzen vermaakt, zorgen dan dat er in de finale in de topklasse geen verhoring komt in de winnende afstand. Bart Helmholt had wel 3 in de stok, maar weet geen koers te houden. En kan Isbrand Galema dan de titel oernemen van Bart Helmholt? Nee, dat slag het net. Hij moet genoegen nemen met het zilver. En daarmee liet hij een grote kans op een dijtitel lezen. 1878 won Klaas Haastred zien in het mooi, maar nu moest al makkelijk 19 meter springen kennen. En, ja. Nou, ik hoop op mooi waar en warmte van hem. Ach ja, ik hoop op 4 springen en dan zal het ik maar snieën, maar als ik 20 meter spring, dan vind ik het prima.